Welcome. Gelukkige nieuwjaar. Gelukkige nieuwjaar. Bedankt voor de terugkomsten. Ik hoop dat jullie hadden goed en een fijn jaar wisselen. Oké, de maand van januari heeft die energie van de Hermit. Oké. En ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en alles en de terugkomst. Oké, de energie van de Hermit is hier. Energie van de Hermit is een waterenergie. This year is een luchtenergie. Dus water en lucht. Dus verwacht heel veel informatie, heel veel snowstorm, heel veel overstroming en dat soort van energie, omdat het is lucht en water, oké? Je ziet dat cabine is in Zwitserland of zo is gebeurd in de decemberperiode. Dus heel veel verandering komt op, maar dit heeft mee te doen met emotioneel water, informatie en dat soort van ding. In de derde week onverwacht informatie komt van overheid, instincten en dat soort van ding. Dus wordt gebalanceerd van issues en situaties dat komen boven water, oké? De eerste week is een vuurweek, de tweede week is een aardeweek, de derde week is water, de divine moeder is hier. Dat is die energie van de ogen prinsesje, informatie, geheim, issues, situatie dat was achter de tapijt is boven water gekomen. De energie van de magie is hier. De magie energie is gedragen bij de energie van de family. Issues, situatie met family opgelost worden. Vijfde week is de energie van balance. De energie van de rechter. Okay, dus whatever the issue. Now, de vijfde week is het eind naar rechtvaardig, onrechtvaardig situatie waar issues, situatie wordt behandeld en genezen is boven water gekomen. Okay? Dus zeer positive alignment of energy. In de eerste week heb je die energie van een zonnige energie, oké? En dit is zeer positief van wekens doordat in de eerste week is het tower moment. En wanneer de tower moment is hier, dames en heren, is over issues en situaties dat heb je gepleegd, is nou tot een eind gekomen en je besluit je leven om vooruit te gaan in het leven, oké? En dat is best wel goed. En dat is waarom ik zeg tegen mensen altijd, bekijken de algemeen lezing voordat je gaat even kijken je eigen sterrenbeeld. Vanwege door dat in de algemeen lezing krijg je wat om hierin. Nou, we gaan even kijken. What is the outcomes van this month? The outcomes is the energy van de lucht. Dus this is the beginning van een nieuw cycle. It is the beginning van een nieuw century. Dus this is zeer positief vanwege dat iedereen in je leven krijgt een nieuwe start. In wat voor manier de nieuwe start komt op, je krijgt best wel een nieuwe start. Oké, dus this is best wel positief. Sommige een eind komt naar een issue en een situatie en het heeft mee te maken met conflict, rechtszaak, dat soort of issue. Een eind komt daar naartoe. Whatever the issue, de situatie is dat is gespeeld, een eind komt daar naartoe. Nou, als we kijken de eerste week, het is de verandering. Er is iets onverwacht, verlaat je leven. Nou, laat het los, whatever the issue is. Het is een tijd van loslaten. Vanwege dat iets veel beter komt binnen voor jou. En dit gaat je sturen voor sommigen van jullie in een positieve richting forward. En dit is best wel positief. Dus whatever the issue en de situatie is, laat het even los. Ga vooruit in het leven vanwege door whatever the issue is. Ik zie een positive alignment van energy dat brengt je vooruit in een situatie. Dus ik ken een nieuwe band dat je hebt gestart en je realiseert
in de tweede week waar de energie van de keizerinnen komt op, dat het is de beste beslissing je hebt uitgenomen. Dus de keizerin, this is the energy van een aarde element. Je hebt vuur. Je begint de jaar met keihard vuur, vuurwerk. Boom, met die energie van de toren. En dit is best wel goed. Omdat je begint de maand met, je laat iets achter jou loslaten van een issue, een situatie. En in de tweede week komt iets positief in alignment. En this is the energy voor financial abundance. Dat is onverwacht. Een nieuwe auto, onverwacht, een nieuwe start, een nieuwe werk. Je krijgt een nieuwe auto voor je werk. Je krijgt om te horen dat je gaat reizen voor je. Weet je, it's positive. It's in a positive energy. Dus we moeten iets loslaten voordat de positive good energy kan binnenkomen. Nou, als we kijken dat derde week, het is de energy of water. En het is de energie van informatie komt uit. De hoge prinsesje, de divine mother. Waar je heeft mee te maken met geheim. Geheim dat was gehouden tegen jou, tegen humanity, tegen de menselijkheid. Whatever the issue is, geheim komt uit en het heeft mee te maken met organisatie, institutie. En de geheim gaat even boven water komen. Dan hebben wij in de vierde week, wat hebben wij hier om te maken, is de energie van de magie. Nou, de magie komt en de magie laat je even zien. Deceptiveness, dat is getransformeerd in de leven. Dit is zeer positief van wekens, doordat de balance komt in de vijfde week op. En dit is absolutely fantastisch en krachtig. Dus super, super, super is dat de energie van de vijfde week is balance. It is a lucht energy. En dit is positief van wekens doordat de energie van de world eind een deceptive cycle in je leven en een nieuw cycle wordt ongebroken. En dit is best wel positief van wekens doordat je ziet en je komt achter in de derde week, vierde week, de deceptiveness dat is gespeeld. En de waarheid is nou boven water. Dus balance komt in en het behindigt een deceptive cycle in je leven. Dus een positive alignment of energy dat komt in. Nou, als we bekijken de eerste week, ga in de tweede week is krachtig van wekens dat transition. Dus het gaat affect de scorpionnetje. Dus de scorpionnetje in de eerste week, iets is in je leven verlaten. Maar in de tweede week, iets komt beter in je leven. De scorpionnetje oude vast aan van wekens, dat is de energy. Dan we hebben de raad van fortune. En de raad van fortune komt op in de derde week. In de tweede week gaan in de derde week. En dat is onverwachte geld, onverwacht nieuwe auto, dat soort of energy, nieuwe huis, whatever je bent op zoek naar. Onverwacht dat deze energy komt in de raad van fortune. Dus als je bekijkt, die vrouw van abundance en de vrouw van geheim brengt je een onverwachte situatie in je leven. Oké? Ik probeer de kaarten op te pakken. Dan de derde week, geheim komt uit waar de hoge prinses is hier, waar geheim is boven water gekomen. Oké? En dit heeft mee te maken met dingen dat was onder de tapijt gevegen. Mensen hebben onttrek dingen gedaan. Het is onder de tapijt gevegen. Nou komt het uit omdat je hebt de energie van de hermit, de energie van de hoge prinsesje en de energie van de moon. En dit is over secrecy. Is over geheim dat is achtergehouden. Informatie dat mensen moeten weten. De menselijkheid moeten weten. Of u. Of mensen in je omgeving. Op de werkvloer. Dat soort of ding. En nou komt het boven water. Oké? Soms is het als je gaat terug naar je werk. Is wanneer je weet dat zo komt niet meer terug. Oké? Dan hebben wij die energie van de ster. En dit is de tijd waar een genezing komt naar leugens en deceptiveness. De waarheid is boven water, dus mensen weten wat precies is gespeeld. En nu zie je de waarheid. En dit komt in de vierde week, gaat naar de vijfde week. Nou, als we bekijken, de tower moment heeft mee te maken met deceptiveness. It's onverwacht. Verlaat je leven. En whatever it is dat onverwacht verlaat je leven, het heeft mee te maken waar ik zie dat in de tweede week
de steenbogen kunnen ze tweeling vlam of tweeling ziel ontmoeten. Oké, dus in de tweede week ze tweeling vlam of de tweeling ziel gaan ontmoeten. Heel veel mensen hebben de kans dat u en je partner onverwacht krijgt iets onverwacht. En dit is best wel goed, oké? Dan hebben wij in de derde week, de week van de ogen prinsesje, waar geheim over institutie, organisatie, government institutie, organisatie en dat soort dingen is uitgekomen vanwege door het geheim was gehouden. Ik zie een overkomen van een situatie. Mensen gaan vooruit in het leven. De energie van de magician is in de vierde week. En issues that was gestopt, geblokkeerd, is now full op on het voorlopen. Dus omdat nou beginnen mensen terug op de workfloor. Iedereen, alle nieuwe mensen is ingezet en bijgewerkt. En dan kan dingen beginnen op te flowen op de workfloor. En dit is best wel goed. Nou, wat we zien hier is dat sommige van jullie moet innerlijke kracht gaan zoeken. En dit heeft mee te maken met de Leo's. Whatever the issue en de situatie is, in de tweede week gaan naar de derde week. De Leo's zoeken innerlijke kracht en wisdom om bij te houden. En dan, we hebben beoordeling, come out voor mensen in de derde week, vierde week. Beoordeling, oké? En dit heeft mee te maken met deceptiveness dat is gespeeld. En daar komt wat beoordeling boven water. En dit is goed. Dus whatever the issue, de situatie is, however dat gespeeld is voor jullie, informatie komt een beetje boven water. En a cycle word behind, okay? Voor de Leo's, de waterman, a cycle word behind ook. Dus de Leo's en de waterman en de Scorpionetje, een cycle word behind ook voor jullie. Ik zie hier voor sommige van jullie, daar is vooruit, want het is de outcomes. Dus dit is de start van een nieuwe start voor mensen en issues en situatie. Dus als je bekijkt de maand speelt, het is een maand waar heel veel dingen speelt, want ik zie mensen die is getrouwd, have issues met corporation, institutie of dat soort van ding. This word gewoon uitgewerkt, oké? Dus as if je had een issue met de buren en dat soort van ding. Ik zie dat dus wordt uitgespeeld en je bent overkomen deze issue en deze situatie. Ik zie de Scorpion, ik zie transition in de mensenleven. Ik zie transition come and bring positive transition with the raad van fortune. En de situatie waar informatie is boven water gekomen. De energie van de ster waar situatie en informatie van de waterman mensen. De vierde weken en de vijfde weken have issues with the tweeling, de weeskal en de waterman mensen, oké? Maar ik zie dat je komt out of this situatie en je move forward in de maand van februari. De boodschappen en de obvious mensen zijn goed, positief, maar de ram mensen hebben een beetje issue. Heel veel beoordeling come out voor de ram mensen. En als we gaan ga even je eigen sterrenbeeld gaan lezen. En dan kom je achter waar stappen op bepaalde situaties en bepaalde issues voor jullie. Oké? Nou, dames en heren. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. We gaan even kijken in de eerste week. De energie van de zon. Dit is zeer positief. Dus de eerste week is dat iets verlaat je leven en een nieuwe start komt binnen. Geniet hiervan. Neem het even door. En accepteer wat verlaat je leven. En accepteer de nieuw. In de tweede week, ik zie dat je gaat op een rise. A rise is dat je kan op in meditatie, je kunt connect, je kunt kiezen iets on this nieuwe start voor jezelf in je leven, dat soort van ding. Dus je bent op zoek naar iets nieuws. Dus je kunt een nieuwe baan en dat soort van ding. Je bent op zoek naar iets nieuws en het wordt positief omdat je krijgt een positieve alignment van energie. Derde week en nog een krachtige positive energy vibration waar onverwacht geld komt binnen. Dus misschien de uitbetalen van je oude werkgever en dat soort van issue dat komt binnen. Dat is best wel goed. Positive alignment van energy. Heel
positive on the blossom of abundance. We have de keizerin. Dat brengt ook abundance in je leven. Dan hebben wij die energie van de family in de vierde week. De energie van de family, whatever the issue. Daar kan issues in de family come up in de vierde week. Maar een snel oplossing is daar. Oké, dus whatever the issue is en de situatie is, een snel oplossing is daar. In de vijfde week hebben wij een balance, waar als je heeft issues mee te maken met institutie, organisatie, deceptiveness, dat is gespeeld. Nou zien wij dat de balance komt op in de vijfde week en this wordt good. Dus dames en heren, ga even bekijken je zodiac energy. Van wekens dat gaat even brengen positive alignment van energy binnen voor jullie. En ik moet ook zeggen bedankt aan de terugkomst. Bedankt om even terug bij mijn kanalen. Daar komt onder nieuwe dingen. Maar je ziet als het erbij komt. Oké. Ik wens jullie een zeer fijne jaar. Namaste. Tot de volgende keer.